Oh, als die oude die ik zeg het. Nou, dan maak ik een mooi doekje erop. Lukt het? Lekker. Schat. Ga je bestemd, hè? Als je bij vervelend blijven werden. Dus Ilse is in verwachting en ze gaan dus vertellen wat het wordt zo. Nou jongens. Morgen een nieuwe dag, een nieuwe vlog. Oeh, daar valt het aan. Die bekerkeukens. Nou, rustig zaken. Was die tas maar, hè? Maar ik kan de voetbal maar natuurlijk. Wat was ik een beker? En met het nas was een beker, oké? Kom goed. Zaken maar de squal, joh. Hoop maar net zo. Die wil ik. Tuut, tuut, tuut. Ho, ho, ho. Zwaaien. En misschien... Ja, was ook een feest aan nog. Kijk zo net. Kom hier eens in. Een vies te kort, ja. Nou, heel even schat. Zwaaien. Ja, ik wil zwaaien. Was dat een mooi out of bed look, hé? Zie die stuiterbal? Is die hier? Maar we slaan eerst in hier door. Een heksenbosje. Daar gaat dat. Het is een beetje felle zinnen, hè? Nou, zaken Toma. Ja, dus just naar beneden, snap ik wel. Saki. Doe Saki, on van Mietje. Don't live cups. Doe lief Scott. Clear. Clear. Nou, stuiterbal mij. Ze hebben hem hier even aan en een kleedje zo. Want dat is echt niks aan, wel? Mama. Leuk is toch heen, hè? Dan ben je de hele dag bij men. Wat zei ze toen? Basisschool heen. Nee, dan hoef je net naar de basisschool. Nee, je hoeft echt naar Beppe. Je hoeft gewoon men. Goed? Zo leuk bij men. Je kan haast wel even sporten. Met de sportbroek aan, kan ze wel met me trainen. Zullen we dat doen? Doe eens ook sportkleding aan haar. Oeh, maar even zien. Zullen we iets sportachtigs voor die gaan? Dat is misschien wel grappig. Maar zullen we weten wel? Doe haast. Ja, maar weet je. Wie hebben wat voor een sportpakje? Shit, dat is een shirtje en een broekje niet. Die dan? Ja. Oké, wauw. Nou, dit is toch een sportoutfit? Ja. Draai eens even een rondje. Ja, te gek. Super. Nou jongens, en ik hier altijd een hele mooie yogamatten. Maar toen zijn de bijen een keer mij weer op trampolinebroeken. Nou ja, wist wel dat mij wel. Toen is er lezen bleef. Ja, op trampolinebroeken. Maar dat ging goed. Totdat de hoen hem voeren en hier zijn twaans wordt. Dus ik broek dan altijd maar gewoon een kleedje. Maar ik maak eigenlijk gewoon even, of een tekentje. Maar ik maak eigenlijk gewoon even een naai en helling. Maar we gaan eerst even een beetje sporten. Zullen we dat doen? Ben je klaar voor? Ja. Oké, let's go. Kijk, kist ik de handen omheen. En handen naar beneden. Vingers op de roep. Ja. En kist ik op de zijkant. Zo. Ja, ja, ja. Kist ik die handen naar die voet. En de oren naar de orenvoet. Ja! Goh, wat een hiking voor je sportmaat. Als die mooie sokken nog eens in elkaar. Zo zie je ook een mooie sokken dat hij erdoor had. Echt te gek. De hele heilige sokken, hè? Ja. Weet je hoe die hieten? Kniekousen. Elleboog, die hebben takken. En de kribbels. Weer een beetje snel. Een lekker maskotje. Hallo. Alles goed? Ja. Trappie? Wee! Dat is het al. Nog een keer. Hallo, hoe is het heen? Oh nee. Woe! Tadaa! Wat doen we eraan? Tom maar, dat doen we voor. Dat mag een kleedje. Wat maken we eraan? Zo. Ja, zo. Mijn voet erbij. Doe een stuk op die klas. Zo. Ja. Voorvoet. Oh, dat is wel een goede oefening. Heel daar is het goed betocht. Nou ja, je maar bewegen zijn ze toch? Dat wordt lekker doorspelen, hè? Oké?
Goed zo. Ben je weer heen te fietsen? Mama. Oh, leuk. Fietsen, fietsen. Fietsen, fietsen, fietsen. Mama, ik ben wel lekker fruit wat tegen zo. Maar lekker fruit. Waar is de zin in? Kiwi of een appel? Kiwi. Kiwi. Zullen we maar even naar afspelen? En even het kleren aan. En dan maak ik mijn kiwi verder kleren, oké? Ja, is het wel een doosje. Muziek ligt aan de hoor. Ja, ik zit weer even naar omturnen. Je mag lekker fruit eten. Nou, ik ga weer even omturnen. Zullen we eens even wat fruit aan? Oh, is die oude die. Ik zeg het. Nou, dan maak ik een mooi doekje erop. Lekker zacht, toch? Ja. Ja. Hé, zacht. Wat goed betocht van die. Is die voen? Ja. Ja. Mijn wetter. Wat er een beetje vet erop? Dat kan wel. Zie ik dat even doen? Viel dat lekker? Ja. Mooi. Lekker Koud. fris dit. Ja, wel een beetje koud, hè? Ja. Hey, doe woest kiwi, hè? We hebben een appeltje. Zullen we hem even verschillen? Ja? Ik wil lekker afslag. Nou, we kunnen wel dealen. Dan dealen we de kiwi en de appel. Waarschijnlijk iets het meest op. Maar zullen we dat doen? Dat doen we. Met hem even verschillen. Ja. Hap. Zijn ze net zo lekker, toch? Nee. Kun je wel zeggen, hè? Deze, ik wil lekker. Die is wel. Mag ik er een stukjes afsnijden? Of is het zo? Lukt het? Lekker. Skat. Van mij. Nou, van ons beiden, toch? Je kan wel dealen, toch? Je kan altijd heel goed dealen. Ja. Ja. Deze is zo'n kleur leeggebouwd. Ach, Heden, op die fles zit ook gewoon een regenboog. Nou, met mijn een regenboog op een fles. En een regenboog op een mouw en op een sokken. Ja. Ja. En wat voor kleuren hast u al hè? Want Ilda en ik zijn even druk dwalen met de kleuren. Maar wat voor kleur is dit? Blauw. Goed zo. En wat voor kleur is dit? Peers. Juist. En wat voor kleur heeft de kiwi? Blauw. Nou, is net blauw, is green. Leer. Green. Green en kiwi. Appelblauw. Red, maar geel. Ja. Ja, twee kleuren zat hij, hè? Ja. Ja. Van mij. Van blauw. Ja. Ben bezig. Maar we zijn nog bezig, ja. Meestal begint ze voor. Ik zal zeggen, ik ben al bezig. Dan zei ze het zelf al. Nou, mevrouw. Goed, goed? Mooi. Mag ik kapot? Ja, pak. Ik kan lekker op. Als het een beetje, ja, als de varken nog sabbeet hast, en dan skepst hem een beetje op. Dat wordt wat beter. Hey, dus ben het helemaal verknacht onder de kiwis, hè? Goed zo, meid. Goed. Probeer hier direct wat variatie in te houden. Ik ga eigenlijk altijd sowieso appels in de huis. Als ik dan maar eens een keer hut maak, dat maakt geregeld. Dan kan ik zaak een appel in de tas truwen. Dat is het makkelijkst, een banaantje. Maar voor het algemeen probeer ik wat te roleren met fruit. Dus zaken schil ik op kiwi, mandarijn. Wat vind ik nog meer lekker? Druifjes, blauwe bijkers. En op het heet hebben kiwi hield het, hè? Ja. Ja. En appel. En appel. Waha. Lekker, lekker. Scheppen. Wat prikken? Prikken en scheppen. Zo. Mag ik beppen? Beetje wetten? Beppen. Met beppen. Vies de beppen zo weer. Weet je wat we doen? We hebben toch de beestjes even niet meer. En dan zullen we dan direct die beppen. Maar dan gaan we daarna wel weer in. Apparaat? Met wat even dingetjes naar hoe is het lang. Ja, even was draaien en stofzoegen. Ja. Ja. En als men bij beppen is, dan kan dat niet. Dat is echt wel lekker. Maar, hè? Maar wat gebeurt? Waar zit dat? Eerst fruit dan. Ja. Het is wel heerlijk waar. Ik heb wel lekker een stukje keur, ja. Ja. Maar is ka.
Jeske is rood, hij is om Jeske te kunnen geweest. Mem gaat jong met Jeske. Mem vindt Jeske een beetje te druk met die. Dan mag toen naar binnen maar dan kun je ook zelf even stappen. Dan ga ik twaar. Dan zeg ik zo. Mem keurt het eerst of alleen nog met die, of alleen nog met Jeske. Jeske zit nou mooi in een kennel, met vetje, dus die kan mooi badje te geren. Ja. Ja. Met vriendjes, hè? Wordt echt heel mooi, hè? We gingen dus eerst Jeske al. En nou ja, die wil alleen nog vermaken, prima trouwens, hè? Dus dat was hartstikke mooi. Maar ja, Ilse en Tjibbe kregen kwart daarna ook een hoentje, vetje. En die twee kunnen gewoon zo super goed vinden. Dus ja, ze zijn eigenlijk alweer voort binnen, of wat ik maar zit in de kennel. Mooi te jaren. En ja, het is machtig. Lezen lekker chin elkaar on. Of ze zijn lekker aan het badje. Of bij de kant van de touw aan het loeken. En, ja, het wordt heel erg best. Dus dat is wel heel leuk. Dan sa. Ja, prikken en strekken. Juist. Hey. Heel leed snel. Oh, dit is nog een service. Ze staan aan het hemelen. Net gek. K3 aan het hemelen. Wat denk je, wordt wel wat tiert? Ja, men weet het. Maar nooit een stafzoeien. Maar ja, geen zin in, hè? Maar dit is wel handig. Dat is doet mooi. Huppatee. Eens even zien, hoe doen we dit? Want dit is wel wat te koud, vindt men. Dit is nog heeg. Oh, maar zien, kijk mooi. Lijkt het wel met jou, jong. Zo? En dan een jas aan? Oké, doen we. Die maar, die is van Beppe. Ja, die maakt maar een Beppe klaar. Brengen we die bij Beppe. Ja? Is het er klaar voor? Van mem. Nou, die had hier van mijn broek. Een hele hoed. Mag ik hem die eens pakken? Dat is een hele hoed. Mag ik hem nog even op zolder brengen? Maar, tja. Zo. Neem hem op dan. Dit mag ik Ja, dus doe die op. Zo. niet. Net leuk. Ik ga ballen. Ik ga blomkoolbladen. Zal ik dit maar nemen? Doe hem sturen. Ja? Kevin? Blomkoolbladen. Ik vind de geitjes wel lekker, hè? Ja. Ja. Let's go. Al je modder op een groen. Dit van deze. Ja, van de grote bult. Ja. Ja. De sopa. Dat is de zonbak, de laatste. Hè? Die is het leukst. Ja. Mini. Wat zijn ze? Ach, dat is hier. Krijgen we chint, hè? Als ze bij vers blijven werden. Doe je maar in. Ja, ik neem hem mee. Ja, ga je maar al in de jas. Smeerpoet. Takje. Een takje van Jeske. Nou jongen, doe vies van alles. Jongen. Wat is dat? Oh, wat is zo? Oh, wat leuk. Hilde woe vanzelf voort naar Beppeta. Dan doe ik de beestjes maar al in. Dat is net als. Hé, Hatse, wat is mosje. En ik zie een eitje zitten. Die ben je hield iets heel dichtbij. Tja, daar gaat toch naar het water erin. Er zit heel wat ontpieken voor. Vind ik wel lekker. Nou, wel leuk. Ik krijg een paar eindjes bij, nou. Net gek. Nou, goeiemorgen, tappers. Ik ga wat lekkers. Hier voor die. En hier voor die. En hier voor die. Lekker eten. Kom maar lekker naar boeten. Het is lekker waar. De jongen weer in het hak. Tja, lekkere ballen voor je. Oh, lekker. Zo, zal ik je hem hakken eens even uit poetsen. Zo, wel lekker fris hakje. Nou, zo'n krientjes nog even aan. Tja, wat lekkers voor die. En wat voor die. De best. Wat lekkers, Jan. En voor die. Zo. Nou, mondtappers. Lekker eten. Oh, Pilkje van de Nurf van Zaken. Ja. Nou, nemen we die weer mee naar huis. Ga je wel lekker naar huis, Jong? Ja. Ja, op naar huis. Lijkt Beppe. Ja, er is toch nog een bij Beppe geweest, hè? De woestegraad, hè? Ja. Ja, Beppe die maat? Deze toch in de Beppe. Ja, die lijkt bij Beppe. Die is van Zaken, hè? Ja. Ja, nemen we mee. Zo jongens, nou. Ildo leidt even een bedje. Die had de hele naaimmannen mooi aan het knutselen geweest. Dan maar zo schim. Mooi mijn hele glas met water vol met rietjes. Hier ik even mist, maar dat zeg ik nooit niet in het steen. En aan het knippen en aan het plakken geweest.
ik ga ontstafzoeken geweest en even op computer wat dingetjes dienen. Dus ja, heel wat dienen. En ik hier nog even iets leuks voor je. Een nightje en daar zit ik wat beeld bij. Dus ik pak even mijn telefoon. Kom zo maar op. Het zit zo. Justermiddag, op een nijmiddag, hier we de gender reveal van Ilse en Tjibbe. Dus Ilse is in verwachting en ze gaan u vertellen wat het wordt zo. Nou jongens, en ik had een filmpje. Laat ik je hem even zien. Nou, ik hoop hem het goed zien kennen. Ik zet hem hier op de Nou, hier komt hij. Gloed on. Let's go. En ik ben hier al heel wat onthuppelen. Check dan. Spring, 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 spring. Het wordt dus een jonkje. Echt superleuk. Zakenwerk heel nobeleerd. Want, nou ja, hij is het enige jonkje van de huiskant van de familie. Dus die weer echt heel nobeleerd. Ik moest wel griezen, want zaken heel dat zeggen we pas later, weer heel nobel blauw. Ik ga een foto van Ildo. Check dan hoe blauw het zo'n hol is. Het zie je het op een hol en in het hier. Maar ik Ildo weer bleert, dus ja. Echt heel leuk, een jonkje in de familie. Dus is zaken net meer het eerste jonkje van uw kant. Hartstikke leuk. Nou jongens, ik ga een hele mooie mannen gewoon met u lieten leren. Ildo, uw doorrakje. Ildo en ik hebben ontspannen geweest. Ildo had een mooie K-truienpakje. We hadden beestjes even die een bakje koffie hellen. Ildo had een hele mooie knutsel in geweest. Ik wil even een hoeshemmelje en even wat werkdingetjes van. Nou ja, en ik ga hem dus verteld dat Ilse en Tjibbe een jonkje krijgen. Nou, het allerbelangrijkste weer dat het zoen weer, want dat is natuurlijk het allerbelangrijkste. Maar ik vind het toch wel heel leuk dat het een jonkje wordt. Ik van zaken en ik van uzelf. Die houdt ze vol vooral je, dus hartstikke leuk. Hey jongens, ik zou zeggen, vond je het nou een leuke vlog? Abonneer je, zet een blauwtoenk omheen en via net de chill op de download voor die tablet als telefoon. Op een night slag. Hey hoi!